Valpolicella is een regio in Italië, een vrij klassieke regio. Er wordt al heel lang wijn geproduceerd. Het Gardameer ligt daar en dat Gardameer dat heeft dat zwakt het hele typische landklimaat wat daar heerst wat af. Waardoor die druiven groeien zoals ze groeien en waar dus uiteindelijk deze Valpolicella uitkomt. Er zijn een hele hoop mensen helaas die tegenwoordig denken van ja, op Valpolicella, dat is niet mijn ding. En dat is jammer, want eigenlijk Valpolicella is een ontzettend interessante wijn. En met heel veel verschillende facetten. De Valpolicella wordt gemaakt van 3 druiven. Dat wil zeggen, traditioneel gezien wordt hij van 3 druiven gemaakt. Corvina. De Rondinella. En de Molinara. De Corvina-druif is de druif die de meeste smaak, diepte geeft, structuur. Maar met name ook goede frisse zuren. Die onontbreekbaar zijn binnen elke wijn. De tweede druif, de Rondinella, is degene die geeft de kleur. Dan heb je ook nog Molinara, maar dat is nou niet bepaald de kwaliteitsdruif. En die zit ook niet in deze Valpolicella. Beetje een granaatrode kleur. Het is een redelijk lichte wijn. Je zou het bijna kunnen omschrijven als je het ziet als een soort van hele donkere limonade. Dat hij dus licht eruit ziet, dat zegt vaak ook echt al wat over wat je uiteindelijk natuurlijk gaat proeven. En je ruikt inderdaad rood fruit, maar eigenlijk meer nog zwart fruit. Lekkere kruidig frisse wijn. Ik proef wat vijg. Laurier. En laurier doet ook vaak aan drop denken. Het leuke van Valpolicella is dat je het gekoeld kan drinken, een beetje gekoeld. Trouwens geldt voor een hoop rode wijn, het wordt vaak te warm gedronken. Hij kan eigenlijk best wel stevig eten hebben, stevig qua smaak. Met een stevige pasta bijvoorbeeld, een pasta bolognese, zou dit ook prima gaan. Juist omdat je aan de ene kant de zware smaken en de zware, bijna vettigheid van de pasta bolognese hebt. Door zijn zuren en de frisheid kan hij daar tegenover, vult hij aan. Traditioneel wordt natuurlijk altijd gezegd dat je vis drink je met wit en vlees meer met rood. Maar dat is zo zwart-wit wil ik het absoluut niet zien. Veel tannine en de bitters die trekken aan de binnenkant van je wang en aan je tandvlees en aan je tanden ook het stoevige. Dat gaat erg slecht met vis maken. Dat wordt een soort metalige smaak in, want daarmee kan het niet. Maar er zijn tegenwoordig ook nieuwe wereldwijn en ook deze wijn die vooral op fruit gemaakt. Het is een heel fris fruit en bijna geen tannines erin. En dat kun je dus gewoon wel mengen met vis. We'll be right back.